Het regeren met melkveehouders nou al de taslagen uitbetellen die eens pas door een paar weken vrijkomen. Gebeurt dat net, dan komen protte boeren in acute yieldprobleem. Van gewoon dreigt het zelfs een faillissement. Dat zou het Nederlands melkveehoudersvakboom. Oorzaak is de lege melkprijs en de hege prijs van fretten en diesel. De arbeidsinspectie docht onderzoek naar een slim ongeluk dat juster badde op een skip in de haven van Haas. Een Filipijnse matroos voelde er 8 meter naar onderen nadat de ketting van het bakje waarin er zit bruts. De man is oorbracht naar het ziekenhuis, maar nog onbekende verwoenings. De gaslering bij Kimsert, ter aan de sneur een groot gaslek in zit, werd de komende week afgesloten uitgroeven. De Gasunie wil samen beeld krijgen van hoe groot het probleem krijgt is. Een boer rekke sneur de haardlering, vanuit het gas de man een soort geweld uitkwam. Het doorsneuren gooit 2 uur om het gas uit te sluiten. Op het Ameland is een mannenfisk ongespeeld. Na het eerder al 2 derde exemplaren van winnen is het nu voor het eerst slagen om het beest in leven te houden. De bijzondere fisk is oerbracht naar het Natuurmuseum. De mannenfisk is goed 80 centimeter lang, maar kan wel orelmeter worden. Joen en vannacht stiet er een hurre wien benam om de kust. Het wordt vannacht een graad of 16, morgen een soort bewolking maar nou en dan een bui, middag zinnen en droeg bij 18 graden.